Hallo, Carrie. Hallo, Rudy. Kom je in een vriendjesje in je? Wel, Jamie Owen, Adem, ik ga. Ja, Schouler Duurteen. Daar hul aan Sevilla. Soms komt bij goed hullesje. Ja! Ja. Ja! Ja. Daar hule bicycle. Kan Chitwi in je? Wel, Jamie Owen, dit is gaan zo. Ja! Kut een, steek je voor wagen ga. Ja! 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 Betar met een ma, een chien aan een pad. Usse, agus misje, carriage in de gele. Video ver. Ja. Per stochke. Per vragen. Agus per. Fair. Ja! Ja! Ja. Ja! Ja. Ja. De gorsje terug. Oh, gars. Maar heen.